Yes. Slaap nog. Only two sweet, né? There's only two grand. Basta give this to them. To these guys. Ja, dat is mami zei nou. Ons moet net gesit dat wees en 2 keer dink voor ons praat. Maar as pas die meeting call en ons is in die meeting, maar hy dalk iets sê wat vir ons verbou. Of laat uit goed sê wat ons nie wil sê. Okay, ja. That's what. Ik kan spasen paraat, dan ga ik maar stel beli. Ja, niet paraat. Ik ga stel beli. Pas weer farm iets te zeggen. Dan moet je maar ook. Daftar dan. Al praat je ook, gezegd. Te binnen kan maar. Ik heb zelf gesproken. Ik weet het ook zo meer. Ons kan ook. Ik kan niet naar kwaad, ja. Ik kan ook kwaad. Maar je staat stil, zie. Maar ik met elkaar. Daar komt gewoon van jezelf. Ja. Ik. Niet dus niet hoe gaan binnen en hij komt denken. Praat niet maar op praat. Hoe wat fijn en hij denkt dat het goed maar nog zit in de dagelijkse samen wel. Al pas nog op een neutraal kinderen van. Het is praten zo snel. Die mensen is geweest, je kan zeggen dat normaal. Na die gesprek dat we denken en dat ik nog dat was heel, maar even was heel gewoon dat niet zo goed. Die maakt me schaam. Dat is. Maakt me schaam. Iemand ik ook. Ik proces dan maar zo. Ik kan een man dat maar type van het toets man. Dat is het type van een man dat dan eerst kan maar naar kom. Dan ik bedoel bij hem een zakkensteek op naar hart maar. Wie die man ik kan ook bij zien. Ik ken een beetje, ik ga zo liefje. Mensen heeft het gedaan. Maar jij moet niet verstaan dit van de jaren. Ik misschien nog waarschijnlijk. Kom kwatter, zit er oerknip. Niet zo. En dan praat hij niet en hij denkt nonsens. Ik heb een prediker gelezen toen zei hey, toen zei wat als je bij jezelf moet zeggen, wat ik een leven. Ik heb geleerd 10 jaar voor ik iets zei. Zoiets ja, maar toen zei ook, wanneer het was goed ligt. Dan zei je, wanneer een righteous man iets verkeerd doen. En ik kan de was goed. Dus dan, maar ik zit niet lekker voor je. En voor de iets zei 10 jaar voor 10. Dat is wanneer het was goed ligt, dan achelen, afvallen. Zande. Dus jij maar jeetje, versaf dat weer met die paraat. Ja, tot en hy lyk reg, mami. Ek lief nie vir mami nie toe sy hier kom aansluit met die dat sy is met laat 'n boekie aan belang van die hele sein. En ek het nog nie ek het net wel niks van die van trou my nie. Ja, ek weet. Maar ek het vir my feature nee, miskien net ek het gesien. Nog 'n video was 'n bietjie voor. Maar ek het vir my benefit op die dag gegee. Maak nie saak wat ek geluister het, ek het tyd gegee. Ek het vir Wat is dit? ek het nie op serieusheid gegaan. Want as die mense sê dit is soos hoe dit is, ek kan maar dit nie. Wow. Ek het hom self bewys. Ziet de vibes nu. Hy kan nie sê ek het eendag maar niemand het niks gesê op Facebook nie, maar almal het dit gelees op Facebook. Almal. Wie het dat hy geskryf het? Ja, daai goed ons almal so maar alles Kan nie meer wag sê. Want ek het met iemand. Maar nou sê die een Mami, wat hier wat gaan mos? Jy het toe gaan. Maar hy het gesê as mense seer kry, gaan hulle. Maar ons sien met die mense maar ek gaan maar liever alleen hier. Jy kan nie so net. Dat goed vir. Dat goed vir. Jy mag ons self speel. Dit was jou eie wat jy nou wil verander. Ja, As jy